Goed zo, doen. Ze gaan misschien met punten mooi. Ja, ja, ik zie man zo van meer iets uit. Kies zo erg goed. Zijn geweken die klasse die punten. Wat was ik wil zien man? Nee wel. Hi, hoe zijn je doen? Ik heb geslaagd. Het is daar. Oh, belicht. Ik heet met jou wijs. Mijn mama is dat zien. Nou, ik wil het zien. Niet mijn mama is gewoon met zien jou ne. Nee, dat ik eerst jou zien naar kan zien. Maar hoe ze recht gaan doen? Nee, man, moet niet mijn moeder voelen. Moet niet opgeven, ze kan het doen. Weet je wat? Ik denk dat zij kan aan mij opkomen. En ons de leuke jong. Elke vrijdag gaan onze klomp jong mensen onbemoedig elkaar zomaar bij de leken. Zij kan aan mij komen. Nee, waren niet. Awesome. Het gaat al rijden. Die kees is al veel op te nooit. Zij niet op een kind. Begin. Doet zij zomaar die man. Dan zomaar schofte dan die. Maar kijk die man, jas man. Dat moet zien. Maar kijk die naast wel in de lijn. Oh, schat nog een nano. Zo toe. Ah, ze samen. Ze gaat die samen uitkijken. Als ze weer kapot zijn, dan is het zo. Zo toe. Ja, mijn boy. Als ze dit kunt zeggen, zo. Nou, we gaan kijken. Maar waar ga ik eens dan met mijn rapport? Hij is toch wat met mijn maag niet. Kom eens jou. Ja, nee, we gaan niet. Afkomt het toch naar mij toe. Ja, als moet ik graag weg in die man. Koppelen light down. Ik heet die man, zie. Kijk, je weet wat. Ik weet wat zij doen. Kijk, ja, Steve, man. Ja, stemmen. Ik weet niet wat naast af. En dan weer in mij. Kijk, na Steve gaat in de steek laten man zeggen. Maar voor oorzaak. Zien ze, ze gaan voor oorzaak. Zien ze. Wat is die? Wat moet ik met die man? Praat, wat nu met die man? En vandaan gaan. Moet je pointie. Wat zei man? Oorzaak, dat is een pointie. Ze gaat niet smokkelen. Ik weet niet wat die assie. Kijk, jij was waren niet. Of zij nou nu wit of wit. Ze gaat het niet smokkelen en klaar. Zien ze nog. Jo. Nee, mami. Goeienaand, waar vanaf kom jij nou? En waar vanaf kom jij zo laat? Ja, wanneer school aan mami? Het jy goed kyk die tyd? Ja, mami. Jou skool is heel dag aan en waar is die rapport? Nou eers is al 8 uur. Ja, mami. Wat is dit? Gee dit hier vir my. Ja, mami. Nee, man. So jy is heel dag weg, kom nou eers met 'n rapport aan. Wat sê jy dryp? Ik heb na school klas gehad, mami. Op die laaste dag van die skool het jy na skool en jy dryp. Ik was bezig met interventie, mami. Maar jy dryp en jy het intervention op die laaste dag van die skool. Lieg jy vir my? Mami, maar Jy is dit... heel dag weg. Jo, En mami. dan hoekom ek vir jou skool toe stuur Maar vir dit my? mijn beste. Jou beste om te dryp by die skool. Dis jou beste, jou naggies het almal geslaag met distinctions en jy kom met 'n dryprapport hier aan. Ja, mami. O, en nou weet jy wat? Jy almal gaan breek oor dit. Hulle kan nie wag om vir almal te sê dat jy vir hulle weer disappointed is. En dan kom sy hier 8 uur in die aand en heel dag weg met 'n dryprapport. Maar Maar hij dis was mijn beste, Dis nie jou mami. beste nie en vanaand moenie eens my vra om ernstig te wees want jy gaan nêrens sien. Hoe kom ik? Van, het jy gesien die rapport dat jy hiermee aankom? En het jy nog 'n intervention op die laaste dag vir 'n dryprapport? Nie vir my liefie. Ons praat later. Ek deel saam met jou later. Ek gaan nou uit. En Destiny is op pad. Ek wil niks hoor as ek terugkom. Later vanaand die plek skoon wees. Sy gaan nêrens vanaand nie. Sal die vrouw nou dank, ik ga jou aan hier blijven. Nee, wacht. Als moest hem na wiki buiten. Jessica, hoe laat komt jij me op? Nee, mijn bro, ik heb gedacht, ik ga die komen aan doen. Maar mijn tani zie je niet. Zo vanavond is het partytijd. Zie je mijn bro?